Remco Vicentini, we zijn midden in het, daar gaan we het zo over hebben, want daaromheen zijn er ook allemaal projecten. We hebben het vaker gezegd, voetbal is mooi, maar er zijn allemaal sociaal-maatschappelijke projecten daaromheen. Hoe staat het daarmee? Nou ja, voetbal, precies zoals u zegt, voetbal is absoluut het middel, het toernooi, want iedereen wil wel voetballen en het WK naspelen is natuurlijk een droom voor elk kind. Maar zeg maar met de stichting, dan gaat het sociaal-maatschappelijke. Dat is voor mij of voor ons het belangrijkste. En dan heb je het over projecten die gaan over gezondheid, inclusie, participatie en verbinding. En daar zit eigenlijk alles in wat je nodig hebt, denk ik, voor de groei van een kind. Als je van kleins af aan, je eigenschappen die je mee moet krijgen qua respect, hoe ga je met elkaar om, je voeding, van ontbijt tot lunch tot diner. Wanneer krijg je het, hoe krijg je het en op wat voor manier. Dat zijn hele grote projecten die daar omheen lopen. En die doen de wijk en de scholen buiten het toernooi om. Ja. Dus daar zijn ze mee bezig, daar krijgen ze opdrachten voor, vragen. En het leuke hiervan is natuurlijk, als je bijvoorbeeld uitkomt voor Denemarken, dan ga je die projecten uitvoeren over Denemarken. Dus je gaat verdiepen in het land wat je vertegenwoordigt. Dus gaat het over gezondheid. Nou, wat eten ze daar? Hoe slapen ze daar? Veel vis inderdaad. Maar ga je naar Brazilië, kom je weer aan de andere kant. Heel anders eten. Maar ook veel belangrijker, hoe gaan ze daar met elkaar om? Kinderen onder elkaar, hoor je erbij, hoor je er niet bij? Wat doen ze in Brazilië om erbij te horen? Wat voor spelvormen hebben ze daar? Die mogen ze ook creëren. Die gaan ze ook in woord en beeld aan ons laten zien. En uiteindelijk, dit zeg ik natuurlijk heel snel, krijgen we 48 verhalen van 48 deelnemende scholen en wijken die een land vertegenwoordigen. In die talen. En daar maak ik een boek van. Mooi. Dus dat boek krijg je wordt dan echt ook iets weer. tastbaars. Ja, zeker. En dat boek dat is natuurlijk voor altijd. En daar leren ze eigenlijk over 28 landen over die 4 sociaal-maatschappelijke projecten waar we het over hebben. Goed zo. Ja. En dat is een project naast het voetbal? Naast het voetbal, ja. Dus in het weekend staan ze op het veld en door de week doen ze dit, zeg maar. Nou ja, ze hebben natuurlijk ook een school hun eigen bezigheden, maar het is een combinatie. Kijk, als er de wedstrijden gespeeld worden, ik noem een voorbeeld Curaçao tegen Brazilië. Ja. Dan komt ook het volkslied, structuur erbij kijken, op tijd komen, netjes gaan en staan waarvoor je bent. Ja. De wedstrijd bespelen met respect onder elkaar. De beslissingen die er genomen worden door een scheidsrechter. Het publiek die ze aanmoedigt, die voor en tegen ze is. Maar wat nog veel belangrijker is, het winnen en verliezen. Het leren omgaan met winnen. En zeker ook leren omgaan met verliezen. En het respect hebben voor de tegenstander. Dit hele project krijgt hier veel aandacht, maar ook internationaal. Ja. Ik heb al Duitse filmcamera gezien. Franse, Italiaanse, ik weet niet eens meer, maar ook uit Mexico. Mexico was van de week, dat is fantastisch. Ja, toch? Nee, ik had het zelf niet durven dromen, maar het gaat natuurlijk, ze kijken natuurlijk, Curaçao is naar het WK gegaan. En wat is de geschiedenis van Curaçao? Ja, en dan kom je natuurlijk wel 15 jaar uit, waar ik hier assistent en bondscoach ben geweest. Daarom. En dan komen ze erachter natuurlijk dat je een WK voor kinderen organiseert. En dat vinden ze echt abnormaal leuk. En ze komen gewoon daarvoor hier. En mooie beelden maken natuurlijk. Echt mooie beelden. En van die beelden, en dat is natuurlijk ook wel heel erg belangrijk, dat is een mooi voorbeeld voor die kinderen. Ja. Ze groeien, dat ze aandacht krijgen, ook van buitenaf. En dat had ik van tevoren niet durven dromen, moet ik eerlijk zeggen. Maar ik zie wel een verschil van een paar maanden geleden van de start van het project, dan op het moment waar we nu staan. En, hoe de kinderen zich gedragen, presenteren, het besef waar ze het voor doen. Maar ook ten opzichte van elkaar. En in het begin was het, ik zeg altijd zo, meedoen is belangrijker als winnen. Maar diegenen die in het verleden niet mee konden doen, of aan dit project, het sportieve gedeelte in een elftal komen, die zijn nou eigenlijk de beste supporters van hun eigen team. Goed, dus ze hebben geaccepteerd dat het zo gelopen is. Ze hebben geaccepteerd dat je met elkaar en voor elkaar iets moet doen. En alleen als je samen bent, dan iets doet, dan ben je samen sterk. Alleen op die basis kun je winnen. En dan gaat het niet op zeer dat je die wedstrijd gaat winnen, maar ook je projecten goed kunt uitvoeren. Want de projecten over gezondheid, en dat is wel heel erg mooi om te zien. En vooral hoe ze elkaar erin steunen en helpen. Prachtig. Ja. Wat het toernooi betreft, we hebben de voorbereiding gehad. Ja. Knock-out fase staat voor de deur. 17 mei. Ja, dat is wel iets hoor. Kijk, je begint natuurlijk op 19 en 26 april met groepsfasewedstrijden. Ja. Nou, iedereen tevreden natuurlijk, iedereen kan meedoen. Ja. Alle groepswedstrijden worden gespeeld, die ook dadelijk in juni het echte WK speelt. Maar daar kunnen er dan maar 32 van overblijven. Dus aanstaande zondag 17 mei
beginnen we met de knock-out fase. En dat betekent dat van de 12 pools de beste 2, de nummers 1 en de 2 en de 8 beste nummers 3 van de 12 pools strijden aankomende zondag 17 mei in het SJPT-stadion die we omgeturnd hebben in het Mexicaans, Canadees, Amerikaans en Curaçao-stadion. Ja. Speciaal de knock-out fase gaan spelen. En ze spelen natuurlijk weer om een ronde verder te komen. En mensen kunnen gewoon komen kijken natuurlijk. Uiteraard. Het is voor Curaçao, het is voor de mensen. En wat ik heel leuk vind is dat er veel mensen op afkomen en ook de kinderen stimuleren. Voor welk land ze ook spelen. Ze geven de kinderen echt het gevoel dat ze erbij horen. En ja, dat vind ik gewoon kippenvel. Dat vind ik het mooiste wat er is. Zit Curaçao nog bij de laatste 32? Ik wist dat die vraag zou komen. Maar ik zou bijna zeggen, gelukkig wel. Gelukkig wel. Voor het toernooi misschien. Maar aan de andere kant, ze zijn op het nippertje door naar de knock-out fase, moet ik zeggen. En Nederland? Nederland is ook door. Is ook door. Nee, maar goed. Allemaal vertegenwoordigd in het land. En het gaat van Iran tot Oezbekistan.